22 mei was de finissage van de regionale tentoonstelling van amateurkunstenaars in het RIC, het Regionaal Instituut Cultuur en Kunsteducatie te Weert. De tentoonstelling in Weert is een van de 7 regionale tentoonstellingen van InBeeld 2017. InBeeld is een nieuwe, tweejaarlijkse prijs voor de beeldende amateurkunst in de provincie Limburg. Het thema dit jaar is Stille Levens. De wedstrijd wordt georganiseerd door het Huis voor de Kunsten Limburg in samenwerking met de Limburgse Centra voor de Kunsten. De in totaal ongeveer 300 deelnemers laten in deze tentoonstellingen ieder 1 werk zien. Na afloop wordt een aantal werken genomineerd voor de InBeeldprijs 2017. In Weert deden er 16 werken mee. Daarvan werden er 3 genomineerd. Emiel Florac, directeur van het RIC, had zich door een jurylid laten rondleiden en is zeer te spreken over de werken. De 3 prijswinnaars worden nu bekendgemaakt. Deze prachtige galerie. Waarbij ik mij inmiddels heb laten rondleiden door een van de juryleden, door Theo. En hij heeft me even een korte toelichting gegeven ook op de hele mooie werken. En ik kan u zeggen dat ik, wetende dat dit vrije tijds kunstenaars zijn, dat ik wel heel erg onder de indruk ben van datgene wat hier te zien is. Ik vind het echt heel erg mooi. En ik kan me dan ook voorstellen dat het niet zo een gemakkelijke keuze is geweest vanuit de jury. Alhoewel, de jury heeft mij wel gezegd, Theo als vertegenwoordiger van de jury, mij vertelt dat uiteindelijk in de benoeming van de eerste 3 plaatsen ook daadwerkelijk unaniem door de jury is bepaald. De 3e plaats. En wat de jury daarover zegt. Een mooi voorbeeld van een schilderij waarbij de titel de lading dekt. De titel Stille Levens. Was dat duidelijk. Volgens de jury een bijzonder werk. Niet alleen door de balans tussen het thema en het afgebeelde, maar ook door de keurige uitwerking en zeer passende materiaalkeuze. Je voelt een soort betrokkenheid bij het onderwerp, een bepaalde beleving, en deze combinatie geeft het werk zijn kracht. Titel: In stilte verzonken Amerikaanse bisons van Theo Hendricks. Theo Hendricks was niet aanwezig. Zijn dochter neemt de bloemen in ontvangst. Nu wordt de 2e prijswinnaar bekendgemaakt. Het werk geeft volgens de jury blijk van verstilling. Het is ingetogen, een kleurenpalet en tevens de composities spreken van een bepaalde subtiliteit, maar ook van een bepaalde durf. De manier waarop er gespeeld wordt met de lichtinval in combinatie met de kleine details maken een zeer interessant werk en zelfs tot iets eigens. De titel is Stille Genieter van Cindy van Veldhoven. Cindy van Veldhoven was niet aanwezig. De eerste prijswinnaar wordt nu bekendgemaakt. De jury prijst de enorme zeggingskracht van het werk. Hij pakt de aandacht en laat deze niet snel meer los. Als het ware iets tussen materie en voorstelling in. Daarnaast spreekt het werk niet alleen sterk tot de verbeelding, maar daagt het de toeschouwer uit te blijven ontdekken. De titel: Kiefer in het Grand Palais van Maya de Groot-Nols. Maya is al jarenlang cursiste bij RIC. En daar ben ik dus ook als directeur natuurlijk heel trots op dat u de winnaar hebt. Gefeliciteerd. Ja. Gefeliciteerd. Dank u wel. Deze genomineerde werken komen samen met de genomineerde werken van de andere regionale tentoonstellingen te hangen in Centre Ceramiek te Maastricht. Hier vindt van 17 juli tot en met 6 augustus een tentoonstelling plaats. De overige deelnemers krijgen een juryrapport thuisgestuurd. Ze kunnen dit gebruiken om ervan te leren.
Het doel van In Beeld is om niet-professionele beeldend kunstenaars te stimuleren en hun talenten verder te ontwikkelen. Bovendien wordt de zichtbaarheid van de beeldende amateurkunst vergroot door het bieden van een tweejaarlijks expositiepodium.